Jerry, dat is een gepassioneerde man, dwaande in zijn tuinhuisje met zijn favoriete hobby. Het meisje van, jawel, muziek. Mooi fjot! Mijn Niek! Wat voor instrumenten steen je al hier in dit tuinhuisje? Ik zit hier aan de Roland TDX50. Elektronische drumstel is het. Dat is om de buurt te beschermen en dat mijn hobby. Oké. Ja, alles kist mooi met een koptelefoon aan. Wat betekent muziek eens van Frans? Muziek is het beste wat volgens mij wat de meest maakt. Ook is er alles mee zezen en ook komt in de wondere wereld van het gehoor en harmonie. En hoe dieper als erin duikst, hoe minder als er van wist. En het houdt mij en het houdt die altijd bezig. En als je dan zo aan de drum bent en bezig bent, wat voor gevoel komt er dan in boppeta? Het gevoel is voor mij net omschreven, maar zodra ik deze in de hand heb, dan voelt het zo goed. Dat scheelt wel een beetje per dag, maar dan mat ik bezig en van 1974 doe ik het alle dagen. Zullen we een stukje Jeremiah? Ja, je mij wel een stukje. Ja.